de making of. Start! Wacht even nederrijden. Kom maar! Niet halen. Kom maar, doe er bij jongens. Ja, dan komt je tweede groep. Beetje vrijer jongens, een beetje vrijer lopen. 8, ja kom maar naar voren, ja goed zo. Dat is het, helemaal perfect. Nou een keer nu. Oh ja, daar doen we een keer alleen met de kinderen. Dus dat is niet metrennen. Maar dat er even een heel klein stukje alleen de kinderen metrennen. Ja, en dan moesten we straks niet de shops vergeten dat die kinderen nevelig stond te juichen. Ja, dat doen we in de bosje. Ja? Ja, let op. Zo breed mogelijk op de straat. Goed zo, dat er 100.000 kinderen lopen achter hem aan. Hé, Rolf, maak het nu geen maten. Rood verspreid. Goed zo. Niet halen. Iets aan laten zakken. En anders krijg je ze niet allemaal erop. Mogelijk lopen. De ganse weg. Ik ben Wacht, jij maar gaat. Jij maar gaat. Haal mogelijk. Ja, zijn we klaar? Blijven juichen! Blijven juichen! Nog even! Door jongen! Ik loop hier even. Als je dadelijk kunt parkeren, ik ga hem achter gaan. Ja, oké, kom maar uit. Goed, bewegen. Goed. Hoe best gaat helder hier? Het is onmerkelijk rennen. Nou, dat niet. Ja, dat is niet. Is er ook nog industrie? Nee, dat is geen industrie. Lijnbruiks. Nee, maar door. Oh ja, door ja, dat kan je zo nog proberen, ja. Allee, mug. Goed. En nog één keer. Oké, kom maar. Kom maar. Is die hier opdrukken? Moet ook echt lieken, hè? En springend. En met de camera hier. Ja. Oh, maar gewoon nog half. Kan ik weer opnemen? Ik heb het opgenomen. Hè? Maar dan ook verder. Ja, ik denk niet. Ja, dat kan ik doen. Ik zal even doen. Zie maar, het schreeuwt erin. Johan gaat opdrukken en bewegingen. Zo hoor. Tel het. Ralf, doe maar zo. Ja. De camera kijken. Door jongen. En doe een vingertje. Ja? Kijk. Oh. Even het andere handje. Naar de camera kijken, allebei. Goed zo. Ja, dit. Nee. Wat is het beste? Is het
Ja, ik ben klaar. Dat was dat. Klaar. Ja. In de midden, hè, zei die. Zit het op met het kraam? Alles zit erop. Oh. Ja. Ja. Ja, kom maar. Ja, zat. Dit is perfect, de shot is perfect, het is hetzelfde als bij Trump. Ja. Pak die klink vast en ja. Ja. Dit is 76 tussen fouten. Die in enorm. Moeten die erachter hebben? Ja, dat zit er een midden. Hallo. Filmse? Ja.